Weer boemerang. Weer. Die donker. Circo blitz. Ook lekker. Hier, boemerang. Boemerang. Een soort circo blitz. Vlieg hoog. En de mooiste hier effect erbij. Boemerang. Heb je net? Blitz, yes? Oké, ik leg hem wel op de straat neer hoor. Ja, nee, ik wacht helemaal niks. Mijn camera draait. Die stop. We gaan maar lekker. Dan moet je hier maar niet lopen. Het is vallas, dus moet maar even kijken. Een boeketje vanaf. Ja? Wow! Sorry, slechtjes. Later. Tyfus.